Er gaat meer geld uit naar defensie, overal. En daardoor verwachten Limburgse bedrijven in de defensieindustrie drukkere tijden. Hoe zit dat? De onrust in de wereld en de onvoorspelbaarheid van de Verenigde Staten hebben ervoor gezorgd dat Europa flink wat meer geld gaat uitgeven aan defensie. De Europese Unie geeft er bijvoorbeeld 800 miljard euro aan uit. Duitsland die wil 500 miljard euro aan de kant zetten. En ook vanuit Den Haag wordt er een paar miljard euro uitgegeven aan defensie. En dus komt er veel vraag naar materiaal. En ook van Limburgse bedrijven. Edit in Venlo is zo'n bedrijf. We hebben een x-aantal grote Duitse opdrachtgevers en sinds kort ook Nederlandse opdrachtgevers. En we maken dan modules voor pantservoertuigen met name en jeeps. Helaas is het booming business, maar we hebben daar heel veel werk aan en we houden daardoor heel veel werk. Bij Lamers Tooling BV hebben ze enkele jaren geleden al de keuze gemaakt om te richten op defensie. Deze gereedschappen die maken we al sinds 10 jaar, vanaf 2015. En uiteraard zien wij nu een stijging. Afgelopen jaren is onze omzet, het aandeel in de defensieindustrie, is elk jaar gestegen. Toch denkt het bedrijf nog niet te gaan profiteren van de flinke uitgaven van de overheid. Ja, we zijn een clubje van een man of 10 met enthousiaste medewerkers, met moderne machines. Maar het is enorm lastig om in die defensiemarkt een voet aan de grond te krijgen. Uit een rondvraag van L1 blijkt dat niet alle Limburgse bedrijven in deze branche te koop lopen met hun defensiemateriaal. En dat kan verschillende redenen hebben. Aan de ene kant uit angst voor negatieve reacties en aan de andere kant is er wel eens een spreekverbod. En dat is simpelweg omdat we het over innovatief materieel hebben waarvan defensie